De rolstoelers van curlingclub CCL van Ljouwert mochten jood haar sportieve kunsten onder het publiek zien in het rand van Wraad Handicapte Dij. En al is het net zo bekend, curling is stiegen geschikt als rolstoelsport. Je kent het vanuit je gewone rolstoel doen. Je hebt net een dure sportrolstoel nodig. En het is een teamsport. Het is tactische sport. En degene die spelen, hebben er heel soort plezier in. Een van die sportievelingen is Albertine Jellema. Ze is bijna maar een iep een rechtje en had scoliose. Toch is ze vaak op de ijsbaan te vinden. Ik kom hier 2 keer in de week op Snuntmaas doe ik een prikslezing. Dat doe ik al sinds mijn vierde. En op woensdag jongens doe ik een curling. En dat doe ik sinds verleden hier. Je net op de rolstoel met eerst steen van, ja hier steen ik. En droom je even. Je kunt zelf bezig. De heid van Albertine begeleidt de priksliedjes. En dat doet wel wat met hem. Ik haal er een heel soort voldoening uit. Dat ze tevreden van het hier zou gaan. Ze zeggen alle keer een sneeuw weg en het weer prachtig. He? Ze genieten. Ik kom meer dan 3 keer bij dit prikslied. En dan zullen ze alle keer die baan glunderend van het hier komen. Het al rolstoelcurlers stiet nou op zo'n meer aspirantcurlers binnen die welkom. Er binnen maar 4 clubs in Nederland, curlingclubs. En ik hoop dat bij de orenclubs meer rolstoelcurlers zich aanmelden. Zodat we binnen Nederland competities kunnen kennen.